Pietje Bouma was op 3 maart 2010 in een kamer in verpleeghuis Vronakker in Frenscher terug als kwamdochter om het libben brocht. Het slachtoffer kreeg hierbij klappen op een holle met een voorwerp en messtekken in een reeg. In hege beroep wie al jeder 18 jaar celstraf tjen de kwamdochter Eerske. Het Openbaar Ministerie vindt dat de vrouw in het voorbetocht had dat ze als kwam hem om het libben brengen woe en dat het daarom om moord gaat. Het gerechtshof vindt dat er likwoos geen bewijs voor is en dat het om deerslag gaat. Omdat de vrouw de reden van haar dier net vertellen kan of wil, bloot de rechter daarom bij de jeddere straf van 12 jaar cel. Nou, het Hof heeft overwogen dat voor de straftoemeting, voor de hoogte van de straf van belang is dat nabestaanden moeten leven met het feit dat ze niet weten waarom dit misdrijf heeft plaatsgevonden. En niemand weet dat dus. Nabestaanden niet, de maatschappij niet. Dat heeft inderdaad meegewogen. Daarvoor had de vertochte meer strafjaren gekregen. Nou, ik kan moeilijk zeggen meer straf, maar in de straf die gevolgd is, 12 jaar, is dit element wel meegewogen om tot die hoogte te komen. Zowel de vrouw als haar rietsman wie in de joert net bij de uitspraak aanwezig, maar kunnen nog wel bij de hegerieën in cassage gaan.